welkom terug. Nog even onze stelling van de dag. Perikelen tussen coalitiepartijen hebben een negatieve invloed op de nationale ontwikkeling. U sms't 1 voor eens of 2 voor oneens naar het nummer 08-3x5-3x6. Mijn microfoon viel uit, dus ik kreeg assistentie. Deze week kunt u een opwaardeer belkaart van Telus ter waarde van 50 SAD. Dus. Nou, welkom. Thank you. Hallo. Apoplectic. Goedenavond. Mijn naam was altijd zo'n beetje... Moeilijk. Moeilijk, maar vooral Bakrude. Van zwemmer naar rockster. Nou ja. Je moet leuke dingen blijven doen in het leven. Wel was het altijd in de planning? Vertel even, want ik ken natuurlijk iedereen kent je van het zwemmen. Oh, oké. Veel kennen me van het zwemmen. Ik heb 14 jaar lang competitiezwemmen gedaan. Het is nog steeds een grote hobby van mij. Ik hou van zwemmen, ben dol op wateractiviteiten. En op de middelbare school begonnen dat ik meer gevoel begon te krijgen voor muziek. Ik heb altijd van muziek gehouden, maar daar heb ik meer aandacht aan besteed vanaf die tijd. En ik ben nu benaderd geworden, Apoplectic, en gejoind, en tot nu toe. Benaderd geworden, dus wie was er vanaf het begin bij? Ja, ik was er vanaf het begin. Vertel even hoe het begonnen is eigenlijk. Dat zou ik even het begon voor mij, want voor iedereen begon het op een andere manier. De muziek begon voor mij, ik had wat instrumenten thuis, mijn vader is muzikant. En wat vrienden op school hoorden dat ik instrumenten thuis had, maar ik kon niet spelen. En zij konden wel spelen, maar hadden niets thuis. Dus we hebben een of ander deal gemaakt, ik breng mijn spullen en zij leren me spelen. En dat was toen een of andere metal band, echt hard rock. En dat lag me niet echt, dus ik ben mijn eigen pad opgegaan. En na jaren zoeken naar de juiste mensen, denk ik dat ik nu de juiste mensen heb gevonden. Waar de chemistry goed is, waar de neuzen allemaal in dezelfde, ongeveer dezelfde richting zijn. En ja, dat is eigenlijk wat je nodig hebt gewoon in een band om verder te proberen te komen of kunnen komen. Oké. En meneer Ganga, nou jullie zijn pas op een tour geweest. Ja. Kan je wat meer vertellen over wat net, de band aan het doen is? We komen net uit Europa. Is eigenlijk onze eerste tour buiten Suriname. We zijn ook de eerste rockband die in Nederland heeft mogen optreden. We hebben 5 optredens gehad. Dus voor ons was het eigenlijk een heel unieke ervaring, vooral omdat het de eerste keer is. Heel bijzonder. We zijn voor het eerst met de hele band, want vorig jaar zijn we wel naar New York geweest voor het mixen van het album. Maar deze keer hebben we dus eigenlijk met z'n vijven hebben we die trip gemaakt. En je leert elkaar eigenlijk ook op een andere manier kennen. Je besteedt anders tijd met elkaar. Dus een stukje teambuilding komt ook erbij. Die tour was eigenlijk een eye-opener voor ons. We hebben gezien dat het toch wel een beetje anders is. Je hebt een aantal overeenkomsten, maar dat het toch wel anders is omdat je in een ander land bent. Er is een andere cultuur daar. Mensen kijken anders naar je. Ze kennen ons daar nog niet. We zijn eigenlijk daar gekomen om een stempel te drukken. We mogen zeggen dat het goed gelukt is voor de eerste keer. En we willen het eigenlijk niet hierbij laten. Oké. Okay. Nou, en zijn er natuurlijk wat positieve reacties geweest vanuit het publiek. Wat hebben jullie daaruit kunnen opvangen? Nou, sowieso staat men er versteld van dat we in Suriname dit ook kunnen. En daar zijn we heel erg trots op. De Surinamers daar dragen ons ook een heel warm hart toe. En we zijn heel goed ontvangen daar. Kijk, het is nieuw. Het is voor het eerst voor ons geweest om naar het buitenland te gaan, Nederland. Nederland is bekend voor de Surinamers, maar op dit gebied was het voor ons dus nieuw. En we zijn bewust zonder verwachtingen naar daartoe gegaan, of als ik daar voor mee mag praten. Maar desondanks, het publiek was echt spontaan en deed allemaal mee en heel veel complimenten gehad over hoe we het goed doen, dat we door moeten gaan enzovoorts. Oké, okay, jullie hebben denk ik eigen muziekstijl, eigen identiteit ontwikkeld. Misschien, ik kan zeggen, een beetje Surinaams. Hoe wil je dat? Hoe kan je dat beschrijven eigenlijk? Hoe kan je dat even beschrijven? Kijk, we zijn allemaal geboren in Suriname. En dat draagt ook deels bij aan de achtergrond van onze muziek, de muziek die we maken. De muziek die we maken is alternatieve poprock muziek eigenlijk, als je het een globaal tintje mag geven om het zo te noemen. Maar datgene dat in ons zit als Surinamer, of een Surinaamse, dat zal
toch uiteindelijk een beetje naar buiten komen. Ik denk dat Rizvi een beetje... Ja, mag ik daarop inhaken? Ja. Ja, het is altijd, als band probeer je altijd apart te zijn van de rest. Je probeert uniek te zijn. En in Suriname hadden we daar nog niet echt een goed beeld over van... We kenden wel op een plek, we wisten hoe wij verschilden van de anderen, maar we konden niet echt goed definiëren van hoe wij klinken, hoe wij eruit zien en noem maar op. En wanneer je dan in zo'n groot land wordt gezet, waar er meer mensen naar je kijken en waar je ook de kans hebt om van meerdere muziekformaties te genieten, dan leer je jezelf kennen. En men vond, we hebben een heleboel leuke e-mailtjes binnen gehad over hoe we apart klinken. Dus dat vonden wij vreemd, maar wij proberen gewoon te doen wat wij denken dat goed is en goed moet klinken. Maar omdat je heel weinig vergelijkmateriaal hebt, dan is het ook moeilijker om die conclusie te trekken van hey, wij verschillen echt van de rest. En wat je daar kan doen is, je kan of zeggen van nou, ik wil klinken als André Rieu. En je doet je best, je hele leven lang, maar het lukt niet. Dan kan je jezelf één zeggen, je bent een failure, of je kan zeggen, nee, dit ben ik. En je houdt vast aan die identiteit, want daar gaat het eigenlijk om. Wij Suriname hebben vaak dat we dat van anderen beter vinden. Ja, die tataman is gekomen en ik moet meer op hem lijken, want zo hoort het. Ja. En wat wij gewoon hebben gedaan is, we zijn onszelf gebleven, we hebben ons eigen ding gedaan. En ook dat wordt getolereerd. Ja, want iemand had iets moois gezegd. Ik las het vandaag nog weer even. Want daar hebben we eigenlijk, we hebben ons moeten aanpassen aan apparatuur waarop we niet regelmatig gewend zijn om te spelen. Maar je moet je een beetje aanpassen omdat je niet met alles daar naartoe kan gaan. Maar iemand zei iets heel leuks van, I've never heard a band sound that good with such little equipment. Iemand schreef dat op een van onze sites. Oké, dat is ook heel erg nice. Maar we hebben een beller. Goedenavond, u mag je vraag stellen. Jullie gaan die bellen niet zien. Echt horen. Goedenavond. Ik bel namelijk niet eigenlijk om een vraag te stellen, maar jullie zijn Surinaamse muzikanten, Surinaamse artiesten. Ik heb ook naar jullie gekeken, jullie optredens, et cetera. Ik wens jullie heel veel succes, all the best en mogen het zeer goed gaan met jullie. En ik vond het ook nodig om iets nog te zeggen, die mevrouw Audrey. Je doet het ook heel goed, je bent een schoonheid. En ik hoop dat jullie het tot in de lengte van vandaag goed doen. No. Dank je wel. Nou ja, de fans, er zijn een heleboel fans. Jullie zijn natuurlijk heel erg populair in Suriname. Vanwaar die stap internationaal en op welk moment dachten jullie van oké, hier zijn we dus ready voor? We hebben een heleboel optredens hier gehad, een heleboel dingen hier gedaan met de Surinamers. Nog lang niet genoeg om het zo te zeggen. Maar je wil op een gegeven moment als Suriname je land uitdragen. Er is nog niet genoeg van Suriname daarbuiten. Dus vandaar in feite de stap daar naartoe. Oké. Ja. Want je gaat ook voor je CD naar Amerika om dat te gaan mixen. Dus ook weer soms word je gewoon moe van het feit om genoegen te nemen met minder. En daar kunnen wij elkaar goed vinden. Met minder dan 500.000 mensen. No. Nee, met wat kwaliteit betreft. Wat kwaliteit betreft. Ja. Je legt je muziek vast en over wanneer ik 60 jaar ben, wil ik kunnen luisteren naar mijn album en zeggen van weet je wat, ik ben tevreden met wat we hebben gedaan. We hebben heel veel liedjes voorheen gedaan en het was nooit echt, je kon nooit echt meedoen met de rest van de wereld. Want dat is, wij willen gaan altijd voor die internationale doorbraak, ook al is het een droom nu, maar we doen ons best en dat is de richting waar we naartoe willen gaan. En als je dat wil doen, dan moet je gewoon ook meedoen met de rest. En dat is gaan naar een topstudio, helemaal in New York, om een kwalitatief product, een album op de markt te krijgen. En zo, nou met die tour, we proberen nou dat album een beetje te promoten, de bekendheid ook. Want dat zijn de stappen eigenlijk die je moet bewandelen. Oké. Zitten jullie ergens bij een platenmaatschappij? Gaan jullie richting een contract met een platenmaatschappij? Nog niet, maar we sluiten het niet uit. Het gaat van het bod afhangen wat we kunnen krijgen van een platenmaatschappij. We moeten eigenlijk eerst een fanbase opbouwen. En daarom is die tour die we gedaan hebben ook goed om dat te doen. Want wanneer je een fanbase opbouwt, dan raken record labels eigenlijk geïnteresseerd in die artiest of in onze band eigenlijk. Dus dat is de bedoeling. We willen niet bij Nederland laten. Er zijn al gesprekken geweest over
regio. Nog een tour misschien dichter bij Suriname, nog, maar nog buiten Suriname, binnen de regio. En zo willen we die fanbase opbouwen, want uiteindelijk, wanneer we dichtbij zijn, wanneer er een groot besluit genomen moet worden, dan pas gaan we er hard over nadenken. Je denkt er al globaal over na, je weet ongeveer waar je naartoe wil gaan. Maar omdat je met zoveel rekening moet houden, dit is eigenlijk nog een beetje een hobby van ons. We doen nog allemaal naast de muziek, of de muziek is eigenlijk naast ons, onze primaire activiteiten, maar we proberen het toch zo goed mogelijk te doen. Maar wanneer het aanbod zo aantrekkelijk gaat worden voor ons, dat je er eigenlijk geen nee tegen kan zeggen, dan ga je er beter moeten nadenken. Ja, daarover. Maar in haken daarop, dit is showbiz. Showbiz, dat is gewoon business. En business is de recordlabels. Vroeger werd je ontdekt, iedereen deed zijn best van, ik wil graag ontdekt worden. Maar de recordlabels, de platenmaatschappijen, doen nou gewoon minder hun best om naar artiesten te gaan. Mensen te gaan ontdekken. Ja. Juist. Dus wat ze doen, je zorgt ervoor in je eentje, net als Psy met zijn Gangnam Style, om een grote fanbase te krijgen. Als je op YouTube iets van 1 miljoen likes hebt, dan krijg je al een telefoontje van, hey, laten we zaken doen. Want als 1 miljoen mensen naar je kijken, wil zeggen dat iemand een product kan verkopen aan 1 miljoen mensen. En zo werkt de showbiz een beetje. Dus wat je doet als band, wil je verder gaan, moet je fanbase, moet je likes op Facebook en dat soort dingen gewoon gaan vergroten. En het kost ook, ik denk, veel geld om dat allemaal te gaan doen. Kan het, wordt het gekofferd met verkopen van concerten? Of moeten jullie er toch nog zelf iets in gaan stoppen? Kijk, wij doen nu alles nog zelf. Met behulp van hele goede vrienden en kennissen die ons heel graag willen helpen. En sponsoren niet te vergeten vooral. En daarmee proberen we het te doen, gewoon stap voor stap. De lat niet te hoog leggen, maar wel de dingen realistisch. Ja, maar we hebben altijd een duidelijk plan. Dus nu is er bijvoorbeeld in grote lijnen hebben we al gepland tot eind volgend jaar. Wat we gaan doen, allemaal. En dan, naarmate je steeds dichterbij komt, dan ga je dat fijne werk. You narrow it down. Okay. Ik moet wel zeggen, het is wel heel erg eng om na te denken, om aan te denken hoeveel geld je moet geven voordat je iets kan verdienen ermee. Mm-hmm. Want je investeert zoveel en je haalt er heel vaak niet dat wat je wil. Maar in ieder geval is het een short thing. Een short thing? Ja. Yeah. Je kijkt naar de kwaliteit, toch of niet? Ja, daarvoor gaan we. Oké, Audrey, die teksten, als je eigen muziek maakt, heb je ook je eigen teksten. Composities, hoe komen die tot stand? Kijk, meestal zorgen de mannen voor de muziek. Dat is in dit geval zo. Ik kan ook een beetje wat spelen, maar zij doen het grote werk. En het hangt er dus helemaal vanaf. Of de tekst komt soms eerst, of de muziek komt daar eerst en dan wordt er samengevoegd. Of we zijn aan het jammen en dan zing ik er wat op. Maar de teksten zijn meestal gebaseerd op dingen die we meemaken. En dingen die we ervaren en persoonlijke ervaringen en dingen die we willen delen met anderen. En daarvan kregen we de teksten. En die is niet wat je gehoord hebt, van heb je saasuur op je dak. Hebben jullie daar ook wat problemen mee gehad? Nog niet. Ze durven niet naar ons te komen. Maar eigenlijk ja, jullie zouden dus toch ook beschermd moeten worden. We zijn internationaal beschermd, zo goed als. Er moet nog één document getekend worden. Zodra we dat terugkrijgen, zijn we internationaal beschermd. Ja, en ik moet zeggen, we zijn bezig in Amerika. Heel veel Surinamers focussen zich op Nederland, Buma Stemra, maar wij zijn gegaan naar BMI. Je hebt twee grote companies in Amerika, BMI en SCAP. En wij zijn gewoon gegaan voor BMI. Ik moet wel zeggen dat BMI saasuur wel erkent. Toen we daar aan de deur klopten, vroegen ze ook van, ja, kennen jullie saasuur? Want zouden jullie niet meer naar hun moeten gaan? Maar saasuur heeft, sinds hun bestaan, hebben ze een minder prettige naam voor zichzelf gecreëerd eigenlijk. Want het is niet dat anderen zomaar nonsens vertellen over saasuur. Ik ken niet alle feiten, je leest zoveel en wij dachten bij onszelf van weet je wat, ik sluit me niet aan bij saasuur omdat het niet op zuivere koffie lijkt. Als zoveel mensen zo negatief over je praten, dan ik hoop gewoon dat ze wat doen aan hun marketing, aan hun bedrijf, aan de manier hoe ze dingen aanpakken. Maar zodat als je dus hebt aangesloten bij BMI, zeg je, BMI. En die erkent saasuur wel, dan heb je straks ook dat saasuur geld gaat innen omdat jullie ergens optreden. Ik denk dat wel gaat gebeuren. Dat kan ook weer een barrière vormen. Dat is sowieso een barrière. Daar heb je rekening gehouden. Jawel, maar we moeten ergens die stap nemen. Want uiteindelijk gaat het om, in de eerste plaats, om het beschermen van ons eigen product. We hebben er eigenlijk zo hard aan gewerkt. Je stopt er zoveel tijd en moeite in. Je bent dagenlang, soms
tot in de ochtenduren ben je bezig om iets voor jezelf te creëren. Dus dan wil je toch ergens goed beschermd hebben dat er niet zomaar iets mee kan gebeuren. Ja. Oké, zodat er niet mensen voor 10 SRD'er dingen op... Bijvoorbeeld. Ja, bijvoorbeeld. Ja, snap als hier aan het verkopen zijn. Heb je dat wel eens gemerkt dat het gebeurt? Bij ons nog niet, maar bij vele andere artiesten wel. Er was een gerucht, maar het is heel gauw eraf geschoven, dus gelukkig nog niet. Oké. Nou, we moeten afronden, maar Audrey, de toekomst? De toekomst voor de band, we gaan voor het beste. We streven altijd naar voor het beste. En we blijven realistisch. Meer nummers schrijven, meer albums. Veel meer naar buiten gaan. Suriname op meerdere plekken op de kaart brengen in de wereld. En gewoon achter het product blijven staan. We blijven Surinamers en we dragen het product zo goed mogelijk uit. Nou, dat is heel mooi. Rizvi en meneer Ganga, ik mag Giresh zeggen. Intussen kennen we elkaar beter nu. Audrey, bedankt en ik zou zeggen succes met Apple. Thank you. Thank you. Thank you. Nou,